Dames en heren, welkom bij Dutch Angle Film Reviews. Ik heb mijn haar net gewassen. Dat komt omdat ik net het weekoverzicht heb opgenomen. Die moeten jullie kijken overigens. Maar ik wil het nu hebben over The Revenant. Only safe thing to do is track a new course back up online. Then what we gonna do? Sit out there like a bunch of goddamn ducks? You and your half-breed son get to walk on out? I'm talking to you. Het is een nieuwe film van Alejandro Iñárritu. Hij had vorig jaar nog Birdman gemaakt. En ik vond ook dat het filmjaar behoorlijk sterk begon vanwege Birdman. En ja, deze film 12 Oscar-nominaties. Daar word je toch enthousiast van. Maar je gaat er ook een beetje met een sceptische blik in. Want 12 Oscar-nominaties. Titanic heeft er ook 11 gewonnen. En dat vond ik ook niet zo'n briljante film. Maar goed, eerst zien dan geloven. En ik was niet teleurgesteld. Het acteerwerk was fantastisch. De cinematografie. Wauw. Je hebt natuurlijk van die hele lange shots, net als Birdman, waarin ontzettend veel dingen gebeuren. Dat je van die pijlen langs ziet vliegen, personages langs ziet rennen. Dat je denkt, wauw, hoe hebben ze dit gefilmd? En daarbovenop is deze film ook nog eens puur met natuurlijk licht opgenomen. En dat is echt waanzinnig. Ik ben nu de extra's van The Hobbit aan het kijken. En dan heb je die opnames dat ze bij zo'n locatie zijn. Weet je, van die prachtige bergen. Maar oh, het licht is niet meer goed. Maakt niet uit, we plaatsen gewoon een gigantische greenscreen daar. En we hebben de berg al opgenomen en die plaatsen achteraf er opnieuw in. Ja, dat is volgens mij de toekomst. Maar ja, het is toch fijn dat je af en toe van die filmmakers hebt die het gewoon op een ouderwetse manier doen. En dan ook nog eens met natuurlijk licht. Ja, dat voegt toch wel wat toe aan deze film. Het voegt toch een laagje realisme toe. Maar goed, het is gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Het speelt zich af in de 19e eeuw. Je hebt een jager genaamd Hugh Glass, gespeeld door Leonardo DiCaprio. En samen met een groep andere jagers worden ze aangevallen door Indianen, waardoor ze hun buit achter moeten laten. En onderweg wordt Leonardo DiCaprio ook nog eens door een beer aangevallen. Dus hij is stervende en ze kunnen hem niet naar het fort meenemen. Dus de kapitein geeft een paar mannen de opdracht op hem te passen. Maar Tom Hardy heeft zijn eigen agenda, dus hij verzint een trucje om Leonardo alsnog in de steek te laten. Dus die arme Leo wordt aan zijn lot overgelaten. Hij moet zien te overleven en hij wordt puur gedreven door wraakzucht en zijn wilskracht om eindelijk een Oscar te winnen. Vinden jullie dat hij eindelijk een Oscar zou moeten krijgen? Nou ja, het zou fijn zijn voor hem. Maar voor ons doet het er eigenlijk niet toe, want we weten allemaal al wie hij is, weet je. Hij heeft al zoveel memorabele rollen gespeeld. Het zou fijn zijn als hij eentje heeft, maar als hij er niet eentje krijgt deze keer, dan wordt hij de nieuwe Peter O'Toole. De man die er altijd al eentje had moeten krijgen en er nooit eentje kreeg. Weet je, over 20 jaar krijgt hij wel een oeuvreprijs. Op het eerste gezicht lijkt het best wel nog zo'n film over cowboys en indianen, weet je. Het gaat weer over vooroordelen. De blanke mensen die hebben het de hele tijd over die wilden. En de indianen die willen blanke mensen gewoon vermoorden. Want ze zijn ook hun eigen familie kwijtgeraakt. Maar wat deze film zo anders maakt. Want je hebt natuurlijk zo vreselijk veel van dit soort verhalen. Dances with Wolves en Avatar. En het vervelende in die films is, het is altijd zo zwart-wit. Weet je, de blanke man is slecht en de indiaan die staat voor de natuur en zo. Maar in deze film hebben ze het helemaal niet zo zwart-wit gemaakt. Want je hebt niet alleen maar indianen, je hebt verschillende stammen. Je hebt Arikara, je hebt Pawnee. En je hebt ook Amerikanen, je hebt Fransen. En ze hebben allemaal gewoon een hele andere kijk. Ze hebben natuurlijk allemaal hun reden om andere mensen te haten. Net als dat Leonardo DiCaprio een hekel heeft aan Tom Hardy. Hij heeft zijn eigen redenen en Tom Hardy heeft weer zijn eigen redenen om indianen te haten. Maar weet je, het is veel complexer dan de meeste van dit soort verhalen. En waar het uiteindelijk om gaat, dit is een film over mensen. Dit is een film over onze overlevingsdrang, onze wraakzucht. En weet je, dat vind ik gewoon heel verfrissend. Dan wil ik het toch hebben over de minpunten van deze film. Nou ja,
minpunten. Het hangt er heel erg vanaf hoe je tegenaan kijkt. Allereerst, het is een hele lange film. 2,5 uur volgens mij. En net als Birdman heeft deze film tegen het einde een moment dat ik een beetje mijn aandacht begon te verliezen. Maar in de climax pakt hij het weer helemaal op. Omdat er gewoon zo vreselijk veel spanning in zat. Het is ook een hele gewelddadige film. Gewelddadig op een hele rauwe manier. En opnieuw, de climax. Hoe de personages elkaar tekeer gaan. Het lijkt net een hondengevecht. En je voelt je bijna schuldig om van de actie te genieten. En daarom vind ik het eigenlijk ook niet gratuit. Het is gewoon op een hele vieze, rauwe manier gedaan. Het is meer verantwoord het geweld dan in een film als The Hobbit. En allerlaatst, deze film is behoorlijk surrealistisch. Weet je hebt een scène waarin iemand gewoon rauw vlees aan het eten is. Waarom kook je niet? Het vuur staat daar. Maar er zal vast wel iets achter zitten. Maar ik heb van andere mensen gehoord dat ze deze film heel erg pretentieus vinden. Of tenminste een beetje pretentieus op bepaalde scènes dan. En ja, je hebt natuurlijk heel veel van die visioenen die Leonardo DiCaprio krijgt. Zoals je in zo'n beetje alle films over wraak hebt. Films als Gladiator of de helft van alle spaghetti westerns die ooit zijn gemaakt. En ja, er gebeuren gewoon van die hele surrealistische dingen in. Ik vond het geen probleem. Want weet je, als er een film te veel gepraat wordt, als ze te veel over de filosofie achter die visioenen zouden praten, zoals in een Christopher Nolan film zouden doen, dan zou ik het pretentieus vinden. Maar weet je, dit is gewoon film op een goede manier. Film is een visueel medium. En het nodigt je ook uit om de film opnieuw te kijken, om een beetje na te denken over wat die visioenen nou allemaal betekenen. En verder, wat ook een beetje surrealistisch is dat Leonardo DiCaprio overleeft echt alles. Hij is bijna een superheld. Je zou zo denken dat dit een Wolverine film is qua plot. Maar goed, daarom is het ook een film. Maar al deze minpunten zijn voor mij eigenlijk niet zo'n probleem. Want de echte vraag is dit een film voor jou? Weet je, het is nogmaals een film over mensen, een film over de man tegen natuur, een film over de man en overlevingsdrang, de man en zijn wraakzucht. Als dat een type film is waar jij van houdt, dan is het een film die ik je zeer zou aanraden. Dus ja, 12 Oscar-nominaties, is dat terecht? Nominaties wel, want er zijn zo vreselijk veel dingen waar deze film op excelleert. Of hij 12 Oscars moet winnen? Waarschijnlijk niet. Weet je, Oscars moeten diverser worden. Dat vinden we allemaal tegenwoordig. Dit was een Dutch Angle Film Reviews. Hopelijk heb je ervan genoten. Ga naar onze website en doe ook mee aan onze prijsvraag van The Choice. En kijk ook ons weekoverzicht.